ambassade San José zit klaar. We vertrekken zo direct naar Nicaragua, waar we de hele week als pop-up embassy zullen opereren. We hebben zojuist een super interessante bijeenkomst achter de rug van 3 uur met 25 vertegenwoordigers van de Nicaraguaanse LGBTI-gemeenschap. Prioriteit in het Nederlandse mensenrechtenbeleid. We hebben veel gehoord over de uitdagingen in het land en we gaan volgend jaar aan de slag met de LGBTI-gemeenschap om te werken aan arbeidsrechten voor LGBTI-vertegenwoordigers. Momenteel heeft de Holland Trade Day plaats achter mij. Dat mijn collega's over Nederland gaan presenteren. Er zijn veel meer mensen gekomen dan gepland, dus we hebben allemaal extra spoelen erbij moeten zetten. Naast moderne diplomatie doen we natuurlijk ook gewoon een klassieke diplomatie tijdens deze pop-up ambassade. Ik heb net gesproken met de minister van Buitenlandse Zaken en in het gesprek heb ik de pop-up ambassade toegelicht. Daarnaast heb ik onder andere aangedrongen op toetreding van Nicaragua tot het akkoord van Parijs. Het is 6 uur 's ochtends, hoogste tijd voor onze volgende afspraak. We gaan naar het diepe zuiden van Nicaragua. Naar een windpark, Eolo de Nicaragua. We worden vergezeld door Jelle van het Guatemalteekse bedrijf CMI. Hallo, we zijn hier bij het windpark Eolo. Dit is de substation van Eolo. Eolo is 44 megawatt en is belangrijk om duurzame energie te leveren. Nicaragua is een van de landen met de meeste windenergie. We hebben net een dialoog gehad met verschillende vrouwenrechtenorganisaties over de situatie in Nicaragua, die op papier heel goed is, maar die in realiteit een hele andere context beschrijft en waar steeds minder plek is voor maatschappelijke organisaties om meer te doen. Op de ambassade organiseren we niet alleen activiteiten. De gewone werkzaamheden gaan ook gewoon door, hier in onze pop-up kantoor. Together with IOM, I just visited the headquarters of the National Police of Nicaragua. We discussed trafficking of women, trafficking of persons. We discussed other migration criminality issues. And we discussed the possibility of organizing a anti-document fraud training for officials of police and border authorities. Wij zijn vandaag te gast bij het project Junta Contigo, een soort schooltje voor kinderen wiens ouders op de lokale vuilnisbelt werken, hier vlakbij. Deze school is in een van de grootste sloppenwijken van Nicaragua. En dit project, Junta Contigo, wordt gerund door Nederlandse vrouwen. Onze pop-up embassy zit er helaas weer op. 3 dagen interessante gesprekken in Nicaragua met vrouwenbewegingen, met LGBTI-gemeenschap, kansen voor het Nederlandse bedrijven weer ontdekt, met de overheid gesproken en uiteraard met de Nederlandse gemeenschap. We hopen dit weer snel te doen.